Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Cooper een rectificatie wil van het CFT. Minister van Financiën Charles Cooper heeft een brief gestuurd aan de voorzitter van het College Financieel Toezicht. Daarin laat hij weten dat hij verbaasd en ontstemd is over een brief die het CFT eind november naar hem heeft gestuurd. Daarin stelt de voorzitter van het College Financieel Toezicht, Liedewijde Ongering, dat er een onderzoek door het Openbaar Ministerie wordt gedaan naar de Curaçao Gaming Authority, die verantwoordelijk is voor het uitvoeren van de openbare landsverordening op kansspelen. Cooper bekritiseert het CFT voor het overschrijden van hun bevoegdheden door strafrechtelijke zaken te bespreken. Dat kan volgens hem de economische belangen van Curaçao schaden en hij eist een rectificatie. Cooper noemt de passage van het CFT onbevestigd, onbevoegd gedaan en buitengewoon onzorgvuldig. Hij wil dus niet dat het CFT in een brief die openbaar wordt gemaakt over een onderzoek praat dat het Openbaar Ministerie zou doen naar een Gaming Control Board, naar een Gaming Control Authority. Want, zegt Cooper, dat beschadigt onze belangen en dat is ook helemaal niet de rol van het CFT om over lopende onderzoeken te praten. Veel gevallen van relationeel geweld in de afgelopen dagen, ja eigenlijk maar op zondag, waren er verschillende gevallen van relationeel geweld en sowieso is dat een probleem op Curaçao. Maar dit keer kwam het binnen 24 uur tot 3 keer dat de politie moest optreden. Zondagavond, iets voor 8 uur, werd een 35-jarige vrouw aangehouden in de Kaya Kashmiri. Ze had haar partner mishandeld en 2 voertuigen vernield. Een half uur later heeft de politie een 23-jarige man gearresteerd in Oost-Jongbloed. Die had zijn partner bedreigd en haar telefoon en de banden van haar voertuig vernield na een ruzie. En zondagochtend, in de vroege ochtend, is een 24-jarige man opgepakt, geboren op Curaçao. Hij zou zijn vriendin voor de deur van een uitgaansgelegenheid in Salinha hebben mishandeld. De vrouw lag bij aankomst van de politie op de grond met verwondingen aan haar hoofd en ze is met een ambulance naar het eerste hulp van het ziekenhuis gebracht. Alle 3 de verdachten zijn voorgeleid aan een officier van justitie en in alle gevallen is besloten ze in vast te zetten, in ieder geval in afwachting van verder onderzoek. Eric's ATV Adventures kan niet blijven. Gisteren vond er een ontwikkeling plaats bij Eric's ATV Adventures, dat is bij Pabor Kibra. Hij heeft daar zijn bedrijf opgericht en dat bestaat eruit dat toeristen all-terrain bikes of andere voertuigen kunnen huren om dan gezamenlijk over Curaçao heen te crossen. Dat ziet er altijd gezellig uit en dat is het ook, maar de plek waar hij zit is volgens de overheid niet bestemd voor hem. Er is een zaak, er loopt nu een hoger beroep, maar gisteren kwamen toch medewerkers van de VVRP de spullen van het bedrijf weghalen, omdat ze zeggen dat het gesloopt moet worden. Volgens de heer Rafaela van Eric's ATV Adventures moet er nog steeds door de rechter uitspraak worden gedaan. En betreurt hij het dat de enige reden waarom hij daar niet zou mogen zijn, is het feit dat er een buitenlandse investeerder daar een gated community verder wil oprichten. Dat doet hem pijn omdat nu op dit moment 17 mensen voor zijn bedrijf werken. En als het bedrijf wordt stilgezegd zijn er 17 gezinnen zonder inkomen. CMC gebruikt AI bij bestrijding kanker. Dat werd gisteren bekend. Het is al sinds eind november in gebruik gesteld dat kankerpatiënten bij het CMC nu sneller, nauwkeuriger en met minder bijwerkingen behandeld kunnen worden. En dat dankzij een technologische vooruitgang op het gebied van radiotherapie. Onlangs introduceerde het CMC een nieuw behandelingsplatform. Dat wordt aangedreven door kunstmatige intelligentie, oftewel AI. En daarmee is het CMC het eerste ziekenhuis in de regio dat deze technologie invoert. Voor patiënten is de impact direct merkbaar, want de tijd tussen de CT-scan en de start van de radiotherapie wordt hiermee verkort. En daarmee wordt de behandeling sneller gestart en dat is natuurlijk fijn voor de patiënten.
Weer veel overlast door regen. Gisteren, we hebben het allemaal gemerkt, kwam het met bakken uit de hemel. Heel veel regen, een zeer hevige regenbui. Binnen een uur werd er onafgebroken geregend en de meteo registreerde 25 mm regenval. Rond 6 uur kwam er daarna weer een flinke regenbui, maar deze was vooral in het gebied rond de luchthaven en was korter. Maar volgens informatie van Meteo kunnen we deze week meer regen verwachten. Donderdag en vrijdag kunnen we een flinke regenbui verwachten, vergelijkbaar met die van gisteren. En dat komt door een storing die zich sinds afgelopen zaterdag in de regio bevindt. Vooral in de regio rond Salinha, Parera, Maripompun was er sprake van heel veel wateroverlast en dat hebben vooral de automobilisten gemerkt. Statenleden bij bijzondere vergadering. De Curaçaose parlementariërs Rui Sandro Seintje van de PNP en Junior Carolina van MFK hebben Curaçao vertegenwoordigd tijdens de eerste historische bijeenkomst van de First Gathering of the Parlamerica's Parliamentary Network on Security. Het gaat dus om een vergadering van parlementariërs uit de gebieden rond de Pal-Amerika's. Dus dan hebben we het onder meer over de Cariben. En zij spraken met elkaar over veiligheid. Het gaat om deelname van landen in Noord-, Midden- en Zuid-Amerika en het Caribisch gebied. 35 landen waren vertegenwoordigd. En het was opmerkelijk dat de hele bijeenkomst werd gefinancierd door de Canadese overheid. Het evenement vond plaats in de Nationale Assemblée van Panama. En er werden verschillende speeches gehouden, maar er werd onder meer gekeken naar transnationale criminaliteit, de impact van klimaatverandering op voedselzekerheid. En er werd gedebatteerd onder meer met de Wereldbank, met de academici van King's College Londen. Het was een grote bijeenkomst waarin over heel veel zaken die van belang zijn binnen het Caribisch gebied werd gesproken. En Seintje en Carolina lieten weten dat ze op die manier veel kennis hebben vergaard en dat ze daarmee hun collega's in het parlement van Curaçao op de hoogte zullen stellen. Helmi Smulders wint prestigieuze prijs. Het kookboek My Curaçao, A Culinary Road Trip van de Curaçaose chef en ondernemer Helmi Smulders is tijdens de Gourmand Awards uitgeroepen tot Best Caribbean Cookbook in the World. Dat gebeurde afgelopen weekend tijdens het Saudi Feast Food Festival in Saoedi-Arabië. In het certificaat dat tijdens de ceremonie werd overhandigd, prijst de juryvoorzitter het boek van Helmi Smulders om zijn culturele waarde en authentieke verbeelding van het eiland. My Curaçao is het derde kookboek van Helmi Smulders en vormt, zoals ze zelf zegt, een ode aan de rijke culinaire cultuur van het eiland. We gaan even naar een break, we zijn zo terug. Você que conta dushi, orbo tem a liberdade de determinar bo futuro. Na momento que você sentir claro para comprar casa, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curral grande turno-flor e piscina para baixo calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi dushi. Traga você via WhatsApp na 432-3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com tremendo super mega campanha 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra por día, subir el website www.extra.cw y participar para Botadén. Suerte! We beginnen op Bonaire, want daar is een bewaker van de
Justitiële Inrichting Caribisch Nederland, JICN, opgepakt. Dat gebeurde afgelopen zondag. Hij wordt verdacht van het binnenbrengen van drugs in de gevangenis. De man zou nog geen half jaar in dienst zijn bij de gevangenis. Hij is 29 jaar en tijdens een controle werd hij op heterdaad betrapt. In zijn kluisje, dus het kluisje dat hij heeft als bewaker, zouden grote hoeveelheden drugs zijn gevonden. Het OM heeft tegen verschillende media het incident vastgesteld en bevestigd tegen media en geeft verder niet veel details omdat het onderzoek nog steeds loopt, maar opvallend is het wel. Curaçao in wereldwijde top 10 van luchthavens. Dat is een mooie prestatie. De Curaçaose Airport staat in de top 10 van de World Airport Awards van Skytrax. Om u een idee te geven. De eerste is Juan Santa Maria. De tweede is Panama Tucumán. De derde Punta Cana en de vierde Curaçao. En dat is een mooie prestatie, want zoals u weet wordt er hard aan gewerkt om ons luchthaven zo goed mogelijk te laten draaien. Dan de koning van het koninkrijk, Willem-Alexander. Koning Willem-Alexander, koningin Maxima, die zijn in Suriname op bezoek. En dat is een bezoek waar veel naar werd uitgekeken. Suriname vierde vorige week haar 50-jarige onafhankelijkheid. 50 jaar geleden werd het onafhankelijk van Nederland. En dat werd natuurlijk bij stilgestaan, maar ook het feit dat Nederland 2 jaar geleden excuses heeft aangeboden voor de slavernijverleden. En de koning van Nederland werd tijdens zijn bezoek op dat onderwerp aangesproken. Maar tegelijkertijd heeft hij ook vergiffenis gekregen voor het werk van zijn voorvaderen. Ik moet het goed zeggen, want de koning vroeg in 2023 om vergiffenis voor het gebrek aan handelen van zijn eigen voorouders. En de inheemse gemeenschap in Suriname hebben die excuses geaccepteerd en ze hebben hem vergiffenis gegeven. Kijk naar de volgende video waarin staat, of waarin te zien is, hoe die vergiffenis aan de koning gegeven is. Sendes refi, meku ala tu sende te vrede. Nangali biwang. Kunte we guanga boom, adat mere begi mi bigi gado. Grantangi, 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 grantangi. We kunnen het verleden niet ongedaan maken, maar we kunnen wel werken om in dit heden voor nakomende generaties een solide basis van ontwikkeling, groei en bloei te bewerkstelligen. Met een verschoond geweten gezamenlijk verder optrekken. Wij vragen de leiders om te gaan staan in de Matamata plaatsen. De wonden verder zuiveren en verder helen. De koning bezoekt Suriname en dat levert natuurlijk heel veel schoolkinderen op die met vlaggetjes van Nederland en Suriname zwaaien. En een kennismaking met de nieuwe president van Suriname, Jennifer Geerlings-Simons. Goedemorgen allemaal. Dankjewel. Bouwen aan de toekomst is alleen zinvol als we rekening houden met het fundament waarop we staan. Dan ging de Nederlandse koning ook op bezoek in het parlement van Suriname. En de Surinaamse politicus Bronto Somoharjo greep het bezoek van het koningspaar aan om hem te feliciteren of succes te wensen met zijn vrouw koning Maxima. Maar hij ging ook in op de huidige verhoudingen tussen Suriname en Nederland. Die zijn anders dan 50 jaar geleden. Hij maakt ook nog een verwijzing naar de komst van de koning nu er bij Suriname olie werd gevonden. Tenminste, hij benadrukt het belang van handel. Maar het was een leuke speech. De koning reageerde er ook heel bijzonder op, bijzonder vrolijk op. Kijk even naar een deel van de toespraak van Bronto Somoharjo. In Nederland
Koning, ook ik was ooit Nederlander. Mijn familie moest tientallen jaren geleden vluchten naar Nederland. We hadden moeilijke tijden, politieke stormen, onzekerheid. En mijn vader heeft het u ook niet makkelijk gemaakt. Dus het ging om bezettingen, protesteren, zelfs vechten en schieten bij het live-programma van Karel van der Graaf. Maar ondanks dat zijn wij goed behandeld door u. We zijn zelfs geneutraliseerd door uw moeder. Een koningin die velen hier herinneren als een warme en menselijke vrouw. Koning, nogmaals, ik was ooit Nederlander totdat ik mijn paspoort inruilde voor het Surinaamse. Niet uit ondankbaarheid, maar uit overtuiging dat ik wil begraven worden in dezelfde grond als waar mijn combatté is begraven. Laat mij de koningin apart groeten, want een Zuid-Amerikaanse vrouw verdient extra aandacht. En dat hebben wij Surinaamse mannen met u gemeen, koning, een Zuid-Amerikaanse vrouw. Ik weet niet of ik u moet feliciteren of succes moet wensen, maar in ieder geval staat u stevig in uw schoenen en temperament aan de eettafel. Wanneer wij weer een beetje dom hebben gedaan, is u niet vreemd, koning. Koning, Suriname is geen alinea in de Nederlandse geschiedenis. Suriname schrijft haar eigen boek. Geschreven door Surinaamse studenten in uw steden, door Nederlandse stagiaires in mijn steden, maar vooral door families die duizenden kilometers van elkaar vandaan wonen, maar toch elke dag verbondenheid voelen. Zoals ik aangaf, koning, toen wij kwamen naar Nederland hadden wij niks behalve hoop en een onwrikbare geloof in Allah. Ik groeide op in uw land, ik kreeg mijn opleiding daar, maar leerde vooral Hollandse nuchterheid. En laat mij vandaag, koning, staat u mij toe om erg nuchter met u te zijn. U bent niet hier omdat onze zon zo lekker schijnt. U bent niet hier voor onze mooie natuur of voor die overheerlijke Parbo bierjoggo die u tegenwoordig ook in de Albert Heijn kunt krijgen. U bent hier omdat u Nederlander bent. En Nederlanders zien kansen. Vooral als het gaat om handel. Maar weet dit, majesteit. De generatie waar uw moeder destijds mee te maken had, is niet de generatie die vandaag tegenover u staat. Wij zijn anders. Wij durven meer, wij kennen onze waarden en wij zullen door niemand, maar dan ook door niemand, nog vriend, partner of land, ons het kaas van het brood laten eten. Wij, koning, lopen niet achter u, maar lopen naast u. En dat moet het nieuwe hoofdstuk zijn tussen Suriname en Nederland. Twee landen die elkaar opnieuw leren kennen. Die met elkaar opnieuw leren praten. Niet met gebogen hoofd, niet met gebalde vuisten, maar uit respect voor elkaar. Nogmaals, koning en koningin, welkom in Suriname. Het land dat haar geschiedenis kent en erkent, maar haar toekomst zelf zal schrijven. Ik dank u. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.